Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Salarissen van parlementariërs op Curaçao moeten worden opgeschaald naar schaal 18, de hoogste schaal voor ambtenarensalarissen. Daarmee komen ze op hetzelfde niveau als secretarissen-generaal. Dat schrijft de Extra vandaag op basis van een advies van de Raad van Advies. De timing van de verhoging, zeker in deze crisistijd, is niet gelukkig, maar volgens de Raad van Advies moet er volgens de regels worden gewerkt. Werknemers van de immigratiedienst op luchthaven Hato doen meer en meer werk dat eigenlijk thuis hoort bij de GGD. Dat komt door de coronaregels en de controles die moeten worden uitgevoerd. Dat zeggen 4 vakbonden die de afgelopen dagen controles hebben gedaan naar het werk van de immigratiedienst. Vandaag zal er verder worden gesproken en gekeken wat de consequenties hiervan zijn. Ora você trein automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. É tem roupa e fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. In het kader van de komende parlementsverkiezingen op 19 maart laat het Openbaar Ministerie weten dat het maken van foto's van een stembiljet verboden is. Ook als je je eigen stembiljet hebt ingevuld mag er geen foto worden gemaakt. Ook is het verboden om stemmen te kopen of verkopen. Daarop staat een maximumstraf van 2 jaar, zo laat het Openbaar Ministerie weten. De overheid van Sabah heeft gisteren laten weten dat na een hele week van vaccinaties meer dan 85% van de volwassen bevolking een injectie heeft gekregen. Het gaat om 1328 personen, meer dan 70% van de totale bevolking van het kleinste Caribische eiland van het Koninkrijk. Sabah heeft bijna 2000 inwoners en kende sinds april vorig jaar hele strenge maatregelen. Het liet nauwelijks mensen binnen en leefde daarmee voor het grootste deel van de pandemie zonder coronabesmettingen op het eiland. In totaal zijn er 5 besmettingen geregistreerd sinds maart 2020 en er zijn geen coronapatiënten overleden. De vaccinatie begon maandag 22 februari nadat Nederland 1500 vaccins van het merk Moderna per helikopter had afgeleverd. Human Rights Defence Curaçao, de organisatie die zich bezighoudt met de bescherming van de mensenrechten op het eiland, inclusief de mensen die hier als ongedocumenteerden vastzitten in de barakken, die heeft gisteren een mooie donatie gedaan van sportartikelen en muziekinstrumenten, juist voor degenen die ongedocumenteerd zijn en vastzitten in de barakken. De donatie is gefinancierd via de Nederlandse vertegenwoordiging met geld van het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. De Curaçao Ports Authority, CPA, heeft bekendgemaakt dat er reparaties moeten worden verricht aan de Emma-brug. En dat betekent dat de Pontjesbrug, die Otrobanda met Punda verbindt, vanaf 22 maart voor 30 dagen dicht zal zijn. De reparaties moeten plaatsvinden aan de hoofdbalk van de historische brug en die bevindt zich aan het begin van de brug aan de Punda-kant. In plaats van de brug kunnen mensen tussen Otrobanda en Punda reizen met de veerdienst. Fundación Cas Popular laat weten dat het houden van varkens niet is toegestaan in woonwijken. Dat heeft de Fundación gezegd naar aanleiding van commotie die is ontstaan in de wijken Muizenberg en Sint-Jacobs. Een eigenaar laat zijn varken veel op straat en dat heeft nadelige gevolgen voor de bewoners en de auto's in de straat.
En de bewoners willen dat er iets aan wordt gedaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.